Ik ben echt boos, ik ben kwaad. Dingen beloven, niks nakomen. Het lijkt onderhand wel een wiettuin. Problemen met je huisje, boompje, beestje? Chris trekt aan de bel. Regelmatig krijgen we berichten van kijkers die ergens mee zitten. Daarom komen we met een nieuwe rubriek op woerden.tv. Heb jij een probleem met je huisje, boompje of beestje? Ik trek voor jou aan de bel. Problemen met je huisje, boompje, beestje? Chris trekt aan de bel. Ron heeft een probleem. Het onkruid van zijn tuintje groeit hem letterlijk boven het hoofd. Als ik hier langs rijd, denk ik bij mij van... Het lijkt onderhand wel een wiettuin. Zo hoog dat het hier staat. En hoe graag Ron en zijn buurman ook zouden willen, ze kunnen zelf hun tuintje niet onderhouden. Ik heb een handicap, ik kan het zelf niet doen. Mijn buurman is blind. Die man die kan het ook niet doen. Er is ons altijd beloofd door de gemeente, 4 keer per jaar, dat ze de tuinen schoon komen maken. En er komt niks van terecht. Zo hoog dat het hier staat. Ik schaam mij gewoon voor andere mensen. En mijn buren ook. Er moet wel echt wat aan gedaan worden. Ja, en natuurlijk los ik dit het liefst op met een draaiende camera en een breekijzer. Maar laten we eerst eens op zoek gaan naar de juiste persoon bij de gemeente. En voor alle duidelijkheid sturen we ook nog het filmpje van Ron mee. En dan is het wachten geblazen. Ah, fuck. Hey, ja, mee. Twee dagen wachten. Maar dan opeens. Hoe de tv met Chris? Hey Ron! Hé? Je onkruid is weg. Ik kom er gelijk aan. Joe, hoi! Komen we aan, ziet het er spik en span uit. Heb je 2 jaar voor lopen zwoegen en wij sturen 1 mailtje en het is opgelost. 2,5 jaar knokken ze door voor die tuin, hè? En gisteren zei ze nog van nou, we zijn 1 keer geweest, dus niet, hè? En nou is het wel voor elkaar gekomen. Dus nou, dat vind ik gewoon absurd. Ja. Kijk, ik moet jullie inschakelen. En nou krijg je verdorie wel voor elkaar, ja, hè? Ja. Waarom moet het nou op zo'n manier gaan? Ja, Ron, zo simpel kan het toch zijn? En de gemeente liet trouwens weten dat ze een fout hadden gemaakt. Dus nou, zo zie je maar weer. Ze hebben het snel opgelost. Top! Nou, gemeente, bedankt. Ron, bedankt voor je vraag. En Ron, ben je nou weer blij? Ik vind het hartstikke mooi, alleen ik vind het rot voor de buurman ook. Ja, ja. Maar dat is geen gezicht. Problemen met je huisje, boompje, beestje? Chris trekt aan de bel. Kom jij er nou ook niet uit met je huisje, boompje of beestje probleem? Ik trek graag voor jou aan de bel en hoop het zo op te kunnen lossen voor je. Stuur je probleem naar redactie@woerden.tv. Hoi!